Doe dat toch Ja, weinig, hè? Ja, maar je gaat dat ook niet doen, dat is echt gebeurd. Ja, maar die is geen geleerd. Hij gaat wel weer met een machinist geweest, internationale trein naar Brussel altijd. Ja. Maar ja, die werd er van de ene op de andere dag afgehaald. Maar die gaat wel weer helemaal Hij komt die dode man komt niet met Nee, dat moet op de twee minuten naar Frans. dat weet toch wel zeer hoor, wat ik bedoel. Ja, hij is op een muisje gezeten, is dat fijn. Rotterdam, maar blij hoor. En ook wel altijd met de trein, hè. Met de trein naar de dierentuin en... ja, daar altijd. En af. Nog jij mee op bij jou met de trein naar de dierentuin, hè? Artikels in doen, zaterdagsmiddags naar de markt in Rotterdam. Ja, hartstikke leuk. Hartstikke leuk allemaal. Ja, we moeten dat doen. En hoeveel vrouwen is het? Ja, ik kan het parkeren. Als je naar een station komt, als je nu vooral dat ding moet je achter die nieuwe rijden. Ja. Maar als je maar rechts op de foto stemt, is het dan leef je pas. Dan een espresso niet op. Bah. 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 Voor buitenland. Bah. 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 Bah.